Breda Nu. In de kunstserie Dream Cities van Sander Duflo beeldt hij Nederlandse steden op een surrealistische wijze af. Samen met Femke Reuver start hij een kledinglijn waar de kunstwerken op geprint staan. Ik maak een serie genaamd Dream City. En hierachter is er eentje ervan. Ik begon met dit kunstwerk van Breda omdat ik natuurlijk een Bredanaar ben. De serie is hier ontstaan. En wat ik wil laten zien met mijn serie is eigenlijk een droom vertalen. En de interpretatie is aan de kijker wat zij of hij erin ziet. Wij maken hier voornamelijk bedrukking op textiel. Ook op glas of bijvoorbeeld mokken of van alles eigenlijk. Ja, het is altijd in dezelfde stijl. De eiland waar de stad op zweeft is eigenlijk de sokkel waar het zich op plaatsvindt. En de dromen zorgen voor de dromige sfeer. Dat ik al zei dat ik een droom wil vertalen in het kunstwerk. Dus er zijn wel elementen die zich herhalen, ja. We verkopen voornamelijk alleen maar kleding en dat zijn truien en t-shirts. Met deze print onder andere en die van Prinsen Hagen. En de bedoeling is wel dat het gewoon puur bij de steden van Breda blijft. De kledinglijn heet ook Designed in Breda, omdat het gewoon heel puur lokaal is. We hebben verschillende druktechnieken hier in huis. En deze afbeelding die leent zich heel erg goed voor het printen. Dus dat wil zeggen, het kledingstuk wordt even voorbehandeld. Dan gaat het in de printer. En de printer die print het rechtstreeks op het textiel. Net als dat je een papier in de printer doet en het eruit komt. Zo komt dan het shirt of de trui uit de printer. En ik vond het ook wel leuk om iets terug te doen voor Breda. Iets lokaals, zeg maar. En iets lokaals op te zetten. En ja, zodoende ben ik eigenlijk gestart met de kledinglijn samen met Femke. Je moet toch een beetje op zoek gaan naar de klant. En zo samen, als je dan de handen ineens laat, dan bereik je toch weer wel meer. En sowieso willen we het een beetje lekker uitspreiden. Dat iedereen denkt van, wow, leuk trui, leuk t-shirt. En zo een beetje de tijd ook door te komen dat het allemaal wat treuriger is hier. Breda Nu.